silent night. I only have one wish for that shooting star. Goedemorgen, we gaan namens Renault Trucks gaan we de vrachtwagenchauffeurs in het zonnetje zetten. Dus let's go! So I can hold their hand while we're ice skating round the tree in Central Park. Kiss them under the mistletoe. Oh, I want a Christmas kind of spark. Santa Claus, do you know Cupid sent his arrow straight to my heart? I wanna fall in love this Christmas. Goedemorgen. Kijk eens aan. We willen jullie heel graag in het zonnetje zetten vanuit Renault Trucks. En we willen jullie tracteren met een oliebol. Ja, dankjewel. Nou, dan gaan we naar de volgende locatie. Up to, so does love. Send me someone I can talk to. We'll share We gaan oliebollen uitdelen bij Renault Trucks. Dus we gaan ze even lekker verwennen. Christmas past, chestnuts on an open fire, and another